jongen, jongen. Wow! Gijs! What the fuck? Hey, kijkers van mijn kanaal, de Sturms. Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe GTA 5 DNF strijden natuurlijk met Jan, Chromo, Gijs en mezelf. Boys, zijn jullie er klaar voor? Verdomme, die kast. Wat lachen jullie nou weer? Omdat Chromo er doorheen lult? Hey, jongens. Ik wilde er niet doorheen. Hey, je had een hele mooie intro, hè? Ja, nou... Oh. Ja, omdat Chromo er doorheen praat in deze... Ik wilde er niet doorheen. Wat dan? Iemand liet de scheet. Hey, jongens. Jan, jongens, zeker hem in. Hey, jongens. Ja? Waarom zijn er nog maar 3 mensen in de race? Jan is geliefd, zeker. Ik werd gekikt. Nou, dat was je Waarom wildcard. Ben je gekikt? Omdat hij niks deed waarschijnlijk. Nou, Jan, zet je je wildcard in of niet? Nee, fuck op. Ja, dat had ja ik maar ook. Dan heb je een DNF. Daar heb je DNF, hè? Wildcard of DNF, jongen? Ja. De disconnectiekaart. Ja, ik zet mijn kaal. Want die heb je ook nog. Zet je hem in? Ja, ik ga nu eindelijk een keer lekker, dus de groeten. Zet je hem nou in of niet? Ja, mijn kaart wel. Oké. Okay. Dat is niet mijn wildcard. Jawel. Ja, dat is je wildcard, die jokerkaart van je. Nee. Ja, dan moest Chromo ook. Ja. Ja, dan ga ik wel tweets beantwoorden, ja. Ja, is goed. Ja, nee, is goed. Okay. Vertel een leuk verhaal, Jan. Ik zeg graag. Op Twitter. Ik zie een fucking foto met een piemel erin geëdit van mij. Oh, nice. Mooi verhaal. Nice. Lekker leuk. Kocht. Lekker ook. Vooral. Heb je hem als een unicornhoorn op je hoofd gekregen? Ja, een piemel, ja. Waarom kan ik niet over die stomme boomstammetjes heen? Een Yara-korn. Omdat je noob bent. Een Yara-korn. Maar als Jan dus wildcard inzet, dat houdt in dat Gijs achteraan staat. Ja, maar ja, als geen DNF in deze race, joh. Je weet het nooit, Vincent haalt ook eerder geen DNF in die super simpele race. Ja, oké, dat is waar. Vincent die bakt soms wel eens even dingen aan elkaar dat je denkt van, nou... Chromo bakvet. Wat is bakvet altijd? Dat doe je in de frituurpan. Of je doet er mee zeggen heel veel mensen tegen je. Dat is echt lullig. Komt allemaal door die Vincent. Wat? Chromo bakvet? Ja. Chromo bakvet. Oh. Voor al je parties. Kunnen jullie ook een keer op S drukken? Ik heb al expres op S gedrukt voor je. Ik heb op S gedrukt voor je. Oh hey, ik zie iemand rijden. Oh, ik voel me minder eenzaam. Aardig, hè? Wat zeg je dan? Dankjewel, Chromo. Oh my god. Godverdomme meneer, als je over dat pad loopt, dan moet je ook niet doen. Dan rijd je gewoon dood. Oh, dat moet je niet doen, Vincent. Oh, nee. Dan gaat je wildcard. Hey, Vincent. Ik kom er gezellig weer bij. Heb je ook iemand doodgereden? Nee, ik viel voorover. Chromo had ons een ronde in, dit kan niet! shit! Oh. Zo, de knetterwinden. Niet gaan beuken nu, Vincent. Nou, gaan jullie maar rustig door, jongens. Dan ga ik hier even lekker over pinnen. Oh, wat zeg ik nou, Vincent? Ik ben ook dood! Maar daar kan ik niks aan doen! Hey, later, jongens. Ik heb jullie een ronde ingehaald. Gijs, je zit voor me. Ik zit in je slipstream. Oh, weer iemand dood. Opzouten. Kst. Nee, niet wildvreemd gespannen voor mijn fucking neus. Oh man. Oh nee, dit... Nee. Kom. Jongen. Wow! Kapot. What the fuck? Zag je dat? Ja, checkpoint. Ik beukte dat hele hek naar de kloten. Vincent, je reed net achter mij. Hoe kun je nu opeens laatste staan? Ja, er stond een of andere fietsbel in de weg en die ging gewoon op het fietspad staan. Oh, kom. Een fietsbel, dat kun je toch horen? Daar heb je een toeter voor, hè? Hé, hey, ik beukte net dat hele hek kapot. Hoezo is dat hele hek nu weer heel? Het is gewoon een goed hek. Snelle werknemers, die maken het gewoon weer. Chromo Timmerman. Chromo de Timmerman. Voor ik heb alle even klusjes. Niks te doen. Ik klus uw hek in elkaar in een no time. Oh, aan de kant ik mensen, kwot over de snelweg. Ik hek op uw hek. In hacks heet dat. Oh, wat Gijs, als jij nu doorrijdt en Vincent die rijdt nog 3 keer met zijn paling tegen een fietsbel, heb jij gewonnen. Heeft Vincent DNF. Ja, en ben ik blij. Ik ga mijn best doen. Chromo, hoeveel DNF's had je ook alweer? Oh ja, meer dan 30. Inderdaad. Oh. Nee, 29. Echt niet, meer dan 30, vriend. Oh. Nee, 29. Meer dan 30, vriend. Nee, ik had mijn Wally-kaart ingezet. Wally. Oh! Je kan wel jezelf afkopen met P-safe-cards, oké? Okay? Oh, shit. P-safe-cards? Ik heb alleen nog maar hier Wally-cards liggen. En als ik nou meer de DNF's erbij krijg, krijg ik van jou dan PC-cards? Of P-safe? Nee, ik geef wel Wally-cards. Wally-cards. Je moet met P-safe betalen, maar je krijgt Wally-cards. Ja. Nice, dan kan ik mijn RuneScape membership verhogen. Oké, op naar de volgende race! Oké, ladies and gentlemen. Wat lach je nou weer? Er ligt gitaar achter. Ja, oh nee. Wat? Er liggen 2 gitaren om me achter. Jullie zijn een pak die slomen, lullo's! Ja, die heb ik ook.
Ja, nee, ja, hoor, echt waar. Oh, waarom gaan jullie op de bike? Ja, hé, Fucking dildo. Lekker toeristisch. Een slome auto. Ik ben de enige die je pakt. City with my guitars on. Even liggen, jongens. Wie is nou weer met bommen aan het gooien? Chromo. Nee, niet bommen gooien, oh, fuck off. Sorry. Nelpaard, lekker voor. Lompe auto, hè, dan kan je... Hier, Vincent, stop toch met bommen gooien. Ik gooi nooit bommen. Alle bommen en granaten op je hoofd, maat. Waarom had je dan een sticky bom net in je handen? Omdat ik Chromo voor je terug wou pakken. Ja, dat is maar ik hoef Chromo niet wie de fuck gooi je een sticky op mij? Jan, je had gewoon een motor van iemand op straat. Wat ben je aan het doen, Chromo? Ja, dit is voor de kerstmis. Gewoon een beetje versieren alles. Jan, je had gewoon een motor van iemand. Ja, daar ben ik nu mee bezig. Oh, hier, dat bedoel ik. Zie je, ik zei toch dat Chromo het was die met stickies gooide? Nee, dat doe ik nu pas. Nee. Zie jij dat ook deed? Oh! Ah, oh. Ik heb het je verteld, hè? Chromo was het. Zit daar, dan ploffen hier allemaal auto's. Ik zit hier met een... Zie je? Ik zei het. Chromo was het. Chromo did it. I did it again. Oeps. Chromo did it again. Last in my heart. Oh mijn god, dit gaat inderdaad niet passen met deze auto. Rij even wel iets door, Gijs. Ah! Sorry. En dat doet die auto, oké? Oké. Hé, hoe moest ik hier ooit om maar boven komen als ik die auto nog had, houden? Dat kan. Wat heb je nu gedaan? Heb je motor gejat, toch wel? Ja, er komt echt hier... Ik heb volgens mij echt de verkeerde auto, zeg. Nee joh, die auto is perfect ervoor. Heb je een motor gejat, Jan? Kun je mij, ja, maar niet meer opblazen, dan, want dan ben ik kwijt. Oké. Als jij voor mij Chromo pakt, oké? Ik doe mijn best. Gassen, Gijs, kom op. Ik moet even steken, Als ik crash ben ik die motor kwijt, dan kan ik niet meer naar boven. Oh. Waar moeten we nu heen dan? Wat? Gijs, doe je dit allemaal met je auto? Ja. Baas. Ik ben zo blij dat ik de motor heb genomen. Jan, moet je nagaan als jij dit omhoog moest rijden met die auto van je vriend. Ja, oké, dat gaat dus nu gebeuren, want ik ben er vanaf. Nice. Ja, oké. Nou, dan gaan we hoor. We hebben gitaar in mijn achtpak, kom ik eraan. Kun je even wat lekker spelen ondertussen, sinds ik hier al in mijn eentje rijd? Jan, andere kant langs. Ik weet niet hoor, maar waarom sta ik nog steeds eerste? Wacht even, ik misschien heb een checkpoint gemist. Misschien omdat ik in een oranje auto rijd die bijna ontploft. Ik heb een checkpoint gemist, lekker is dit. Waar begin ik nu weer dan? Onderaan, die bak. Hey Chromo! Chromo, ik kan je me even helpen, want ik kan er niet opkomen. Ik ben een checkpoint gemist. Chromo, kijk. Mijn checkpoint staat hier bovenop, zeg. Chromo. Gijs, hoe hoog ben jij, vriend? Mijn checkpoint is kwijt. Zo hoog. Wow, Gijs! Volgens mij moet what the fuck, dude? Chrome. Ik moet daar beneden. Chrome, gewoon hier naar boven. Echt? Ja, ik zit alleen vast. Kan je me even... Oh, echt? Zeker? Oh, wat een timing, maat. Waar de fuck is die checkpoint? Oh, hier. Ja, als je me niet op deed blazen. Oh, Vincent heeft hem ook gemist, die checkpoint, volgens mij, Jan. Echt? Ja, daarom sta ik ook tweede, Chromo, inderdaad. Oh, nou, dan heeft hij hem niet gemist. Maar het was wel even een lekker gevoel om te voelen dat hij mist. Jongens, let op. Nee. Gijs, alsjeblieft, rot op. Nee. Oh, wacht. Laat maar even lang. Oh. Ja, ga hem dan maar lang. Ik weet niet waar je heen moet. Moet je serieus naar beneden rijden, Gijs? Ja, oh. Oh, man. Pak, mijn auto komt die container niet op. Ik vind het echt wel een wonder hoe geel deze race is. Oh. Je bent zo'n eerste klas nelpaard, jij, hè. Ben je dood, Chromo? Nee, ik snap wel een beetje mijn auto beschadigd, Gijs. Dat kost je 5 euro. Oké, dat is alles wat mijn auto waard is, namelijk. Oh. En die gitaar dan? Ja, hey, balhaar! Ja, die gitaar. Ja, eigen schuld. Ik laat Jan laat ik passeren. Jan laat ik passeren. Jan laat ik passeren. Tut. Oh, Chromo, hoor. Oh, shit. Waarom had iedereen me in, man? Wat is dit? Ik was hier net al boven, hè. Dat is het lullige. Oh, kut. Gaat goed. Alles onder controle. Dit is een beetje balen. Shit. Waar de fuck is die andere checkpoint? Ah, ik rij verkeerd. Ik ga het hard. Gijs, waar de fuck is de checkpoint? Ik lig op de kop op de schans. What the fucking. Oh shit. Sorry. Zag je wel liggen, Chrome? Ja. Ik ben een beetje in de war. Gijs, waar de hel is de checkpoint? Oh, nee, laat maar. Fucking hell. Deze auto. Dit gaat hem nooit worden. Ah, naar beneden, gevonden. Vincent. Ik heb hem gevonden. Hoi, doei. Hoi, doei. Dat is gezellig, vaak. Hij vraagt de hele tijd, Gijs bij de checkpoint zit, heeft hem zelf gevonden, zegt helemaal niks meer. Nee, hè? Ja, ik heb hem gevonden, dan ben ik Gijs niet meer nodig, hè? Gijs, doei, sukkel. Hij gebruikt je, man. Ja. Fuck, Gijs, waar is de volgende checkpoint? Nee. Hey, doe eens rustig jij, joh. Oh, ik heb de checkpoint. Jongens, waar moet ik naartoe? Ik ben nu de weg kwijt. Gijs, daar moeten we niet heen. Oh. Moet je gewoon naar beneden, jongens.
Hey, moet je gewoon helemaal naar beneden, of motor! Wat? Motor! Nou, dan pak die veel meer. Lul! Sodomie, tref op, man. Je rijdt mij en Chromo gewoon dood. Sorry, ik kan niks aan doen, hè, die auto. Je moet er wel die kant op, hoor. Naar beneden! Ja. Echt niet, ik kijk net, daar is nergens een checkpoint te bevinden. Waar de fuck moet ik naartoe? Oh, kijk uit, Vincent. Vincent! Oh! Kijk uit, thanks, guys. Jan, kom maar. Ja, mooi, mooi. Kom eraan. Ik! Oh, maak je het langs? Ja, tuurlijk. Hey, ik zag nog fucking niet laatst. Karre Chromo! Ja, ik doe het. Chromo, je mist de afslag, lul! Kijk hier rechts! Oh ja, dat doe links. Ik expres. Nou, dat bedoel ik, links. Oh my god, mijn auto kan die bochten niet maken, man. Hoezo moet je omhoog? Hoezo moet je naar beneden? Je moet helemaal niet naar beneden, man. Nee, daar stond hij. Nee. Links van je stond dat ding, wedden? Die heb ik gewoon gepakt. Jan, ik kan je wel een zetje geven als je wil. Nee, niet doen, want dan val ik er niet meer vanaf. Dit vergt even wat concentratie. Ja, even doorrijden, jongens, want dat zonde gedoe van jullie, daar baal ik al een beetje van. Wacht. Vincent, die heeft gezegd dat ik naar beneden moest, ik helemaal niet. Ja, oké, yo. Dank je. Nee, Vis! Oh, nee, ik wist niet dat jij voorop reed! Ja, dude, ik ben de pro in deze auto. Ja, ik wil Chromo gewoon pakken. Chromo, die heeft mij gewoon 3 keer verneukt. Dan moet ik fucking helemaal opnieuw houden. 3 keer geneukt, maar dat houden we tussen ons, oké? Oh. Nou ja, toch. Waarom ben jij zo van de explosieven, Vincent? Ja, jullie pakken mij altijd. En nu ik eindelijk weet hoe het werkt, pak ik gewoon jullie allemaal stuk voor stuk terug. Nou, dat doe je wel heel slecht. Het is niet echt moeilijk, hoor. Oh, Gijs! Nee! Je spalt in mij, ik word naar beneden gekend. Sorry. Ik heb zo vaak de DNF gekregen omdat er gewoon van die proximity mines overal lagen. Ja, dat is excuus. Als je gewoon veel rijdt, rij je ook niet over proximity mines heen. Vind je ze verb. Nou, naai je jezelf, hè? Ja, nou boeit mij niet. Ik naai jou net zo hard nu. Ah, nee. Kakkies. Want iedereen moet van ons weer naar boven gaan komen. En nu krijg je 2 auto's naar je toe. Oh, dat is Jan. Jan, ik zou jou niet pakken. Aan de kant dan? Eerst hem even pakken. Oh! Hier zag je aankomen rijden. Die Chromo kan fucking hard aanrijden. Hallo jongens. Hey. Je rijdt wel. Okay, hey, heb nou iemand mijn gitaar meegenomen? Hey, Vincent, het gehaald. Niemand hem gehaald, zeg. Nice, dan rijd ik mooi eerst. Ho! Vincent! Gijs? Toet, bakvet incoming! Ja, ik reed aan de zijkant! De Dodge! Dit gaat niet goed! Wacht! Ik ben gesmackcamd door mijn fucking motorgek! Palen! Naar beneden! Rem! Fucking hell, mijn auto kan niet remmen, man! Iemand heeft de remdingen doorgeknipt! Yes! Oh, te hard. Oh nee, maakt niet uit. No. Ik vind het wel leuk zo, dit gaat goed hoor. Ja, het is best een leuk race. Hoi Vincent. Oh nee, jammer, we halen dit. Heel veel mispoes. Happy New Year, Happy New Year. Nee, ik vind het niet zo Chromo, leuk. Chromo, ik ga jou niet pakken, oké? Okay, is goed. Yo, dan ga ik weer verder. Heb je een haat aan mij gekregen, Vincent? Is de finish er al bijna of niet? Want ja, die is hier ook voor mij. Kijk, Vincent heeft echt een haat aan mij gekregen. Ja. Alles wat ik voor deze serie heb gedaan, hè, en dan krijg ik dit. Alle PlayStation ik ga er niet op komen, wat de fuck. Oh my god, nee, ik mis gewoon! Ik rijd vol van de ramp af. Hey Chromo. Hoi. Hey Jan. Hoi, ik moet even erop zien te... Yo, komen. Miep miep! Oh my god, ik rijd weer van de ramp af! Moet ik nu weer naar boven? Ja. Jongens, waar is die checkpoint? Boven, Vincent ging naar beneden. Hé, waar zit die checkpoint? Ik sta er bovenop. Waarom wil mijn auto niet draaien? Jongens, waar zit deze checkpoint? Of in boven? Nee! Nee, toch niet boven, hè? Zit echt... Ja, we moeten weer naar boven! Waarom zit je helemaal niet naar boven gaan? Jongen, Jan, wij zitten... Ik zie Jan over muurtjes klimmen, alles. Fucking geweldig. Hell, hé. Sorry, Jan. Ik ben uit mijn auto gestapt. Hé, waar is de finish dan? Want die is niet boven. Helemaal bovenin. Nee. Nou, dan weet ik het ook niet. Ik was daar net en ik zag geen finish. Beneden. Oh, ik zie hem. Yo, later. Waar is die? Nou, naar beneden. Kut. Nee, ik wil finish in deze fucking kutbak. Jullie hebben me genaaid. Jullie zeiden pak die kutbak. Nee, heel. Ja, dat zijn Chromo, maar niemand deed het weer. Alleen ik met mijn kutkop. Ik was te laat. Ik had zeg maar mijn breng... Yes! Woehoe! First place, bitches! Waar is de finish? Naar beneden, rij naar beneden, rij naar beneden zo! Hier naar beneden rijden, naar beneden rijden! Geen grap, naar beneden rijden! En dan daar tussen de straat, zie je hem?
Onder de weg. Oh. Nice, niet op het heggetje gaan staan, Jan. Ja, hij moet nog geknipt worden, maar dan hoef je niet met de auto te doen. Fucking hell. Je kan gewoon uitstappen door, zo meteen. Zit hij er beneden? Zit hij beneden? Ja, ja, beneden. Ja. Stap uit. Nee, nog niet uitstappen, dat red je niet. Red hier je uitstappen, niet. Hier uitstappen. Kan niet, kan niet. Nee, kan niet. Jawel, omlopen. Spring naar beneden. Ja! Ja! Oké, zeker weten, een dik applaus voor Jan. Lekker gedaan, ouwe. In je gitarenwagen. Oh my god. Nice. Mensen, allemaal hartstikke bedankt voor het kijken naar deze nieuwe DNF-strijders. Voor het leuke, even niet op een duimpje omhoog te drukken. Vergeet niet te abonneren op Jaraski Gaming, G-Typo, Chromatech, mijn kanaal is dus, mocht je dat gedaan, ben je superheld. Zien we jullie graag de volgende keer weer bij een nieuwe DNF-strijders. En mensen, ciao. Yo.